Officieel binnen ze dicht, maar de bibliotheken had achter de schermen nog smoordrok. Omdat de leden net meer tot de biep sneupen maaien, werden er een heel soort boeken besteld. In Dokkum binnen ze daarom elke maand boekenpakketten aan het geerstallen. Meesten kunnen haar favoriete boeken eenvoudig vanuit huis bestellen. Op de site is dus een aanvraagformulier. Dat vullen ze in met hun lenerspasnummer en hun e-mailadres. En dan kunnen ze 5 voorkeurtitels opgeven. Zodra ze binnen zijn, krijgen die mensen bericht. En dan spreken we met hun een tijd af dat ze de boeken op kunnen halen 's middags, terwijl we gesloten zijn. De bibliotheek in en zelfs de boeken scannen, dat kan vanwege de coronaregels net meer. Maar de bibliotheek in Dokkum had daar wat op betocht. We hebben een soort van sluis gemaakt in de bibliotheek entree. De voordeur staat open, maar de andere deur is dicht, zodat ze niet de bibliotheek in kunnen hoeven komen. Boeken staan al op de pas, dus het is allemaal geregeld voor ze. Ze kunnen het oppakken, het pakketje, en weer mee naar buiten nemen. De reacties van de leden binnen positief. Ze binnen wies dat ze in deze tijd dochs bij de biep terjochten kennen. De service die ze bieden terug een bestelling te doen. En dat boeken is, wist bellen. Wanneer was het ophalen? Nou, ze hebben me van de morgen bellen. Ik moet het nou ophalen, dus ik vind het super service. Maar er mist wel wat. Ik ook in de gewoon trollezen worden. Even een slag bij de boekenkastdel of een praatje maatje. Het sociale aspect is er nou even net bij. Sommige klanten komen iedere week, dus die leer je kennen. En die begroet je ook. Je begroet iedereen, maar die is speciaal. Want je denkt, oh, bent u er weer? Ja, dat mis je nu. Ja. De bibliotheken in de regio hoop je dat ze oor 2 weken weer maaien.